Een mogelijk verbod op beruinen budget voor gewoon Frieske bouwboeren een strop van honderdduizenden euro's. Op dit stuit is beruinen nog taastien, maar nijweken wordt het online toch Wetterskip Friesland. Joost wordt er nog volop beruind, liek als hier bij Nes in Dongeradiel. We zijn op dit moment bij het Blomkolon bereiden. Ja. En dat je dat net waarschuwen? Nou, deze mag nog wel even staan. Deze mag wel hoog door een week of 5, 6. Maar als wij net meer bereiden doen, dan komen ze net aan de hoogte. Maar in Jitterweg komende waai wordt de droogte heel iets problematischer voor de bouwboeren in het noorden van Friesland. Je rappelplanten die hadden wel eens fleuriger bijstien. Ja, nou staan we hier ook bij een perceel wat ook eens minst is hoor. Maar hier zit tenminste nog een opbrengst onder. En er zijn wel andere percelen die later poortminnen of wat mindere grond staan. Of een ander ras waar veel minder onder zit. Dus je krijgt een legere opbrengst. Ja, significant legere opbrengst. Het Wetterskip zal manje met de boeren oerlissen. De bouwboeren met Griente hoop je dat er voor haar een uitzondering maken wordt. Ik denk dat hier mooi nog anderen in Dongeradeel bij de 400 hectare gereed is, toch? Blomkool en broccoli. Ja, stel dat wij net meer bereiden mooi, dan hak ik op. Een opzetverlies van tussen de 4 en 5 ton. Allemachtig. Ja. Mooi waar had ik vaardiel, biekeliks had je hinsteride wollen, maar de bouwboeren hadden zijn jonkenlietsen haar nocht van de droogte en het delslag te kwad. Hier is niks aan. Er is gewoon niks aan om in het veld te wezen. Het staat er allemaal wat treurig voor en dat wil je niet als boer. En ook al weet je dat de prijs misschien wel 10% hoger wordt, je wil gewoon dat je gewassen er mooi voor staan en dat je een goede opbrengst hebt en daar doe je het voor.